Hallo allemaal, ik zal jullie de geschiedenis en traditie van Kerstmis vertellen. Kerstmis is een feest van Romeins en christelijk oorsprong. Kerstmis met paas zijn de grootste christelijk feest. Dit wordt gevierd in de nacht van de 24 op 25 december en de dag van de 25 december. De eerste vermelding van een christelijk feest in Rome op 25 december vindt plaats in jaar 336 na Christus. Het kerstfeest is ontstaan in de 4e eeuw na Christus en wel tegelijk in Rome en Jeruzalem. Daarom werd het feest op 2 verschillende data gevierd, te Rome op 25 december, in Jeruzalem op 6 januari. Vanuit beide steden verspreidt het feest zich naar de rest van het Rijk. De autoriteiten van Rome zorgden ervoor dat langzaam alle kerstfeesten zich op 25 december concentreerden, waarbij 6 januari een nieuwe betekenis kreeg: Epifanie of Drie Koningen in de volksmond. De datum van de 25 december werd gekozen voor de geboorte van Jezus. De verjaardag van de geboorte van Jezus is onbekend. De datum van de 25 december is in de 4e eeuw willekeurig gekozen om païenfeesten te concurreren. Dit feest heeft zich langzaam in het oosten en in Gallië verspreid. Theodosius II, de keizer van het oosten, heeft in de 425 de officiële ceremonie van het kerstmis gecodificeerd. In de 506 wordt kerstmis een verplicht feest. In 529 heeft keizer Justinian besloten dat kerstmis een dag zonder werk zal zijn. De nachtmis, zoals was al in de 5e eeuw ingebruikt. De huidige traditie van kerstmis. De kerststal die de geboorte van Jezus vertegenwoordigt, is een traditie verschenen in Italië in de 15e eeuw, eerst in de kerken en daarna in de 16e eeuw in de huizen. De kerstklok, geserveerd op kerstavond, herinnert de traditie van de grote locht in het vuur van kerstavond branden. De kerstboom verscheen in de 60e eeuw in Elzas. De kerstman, geladen met vele verschenken, verscheen in 19e eeuw. Het personage is vertegenwoordigd met een hele folklore. Rode en witte kleding, met zijn slee getrokken door rendieren, met zijn zak vol van geschenken.